Klasjeneren, een groot gesprek met Limburgse dialectartiesten. In deze aflevering de Remuntse zanger Big Benny. Hij stuit binnenkort 34 jaar op de planken als carnavalsartiest en al 22 jaar onder de naam Big Benny. De leuke dingen die vergeet ze heel snel. En de negatieve mensen, ik vergeet die heel snel. En de negatieve dingen die blijven bij mij altijd heel lang hangen. Dus knok ik voor eerder optreden, probeer ik te knokken voor alles wat ik weer ben. En als het dan door omstandigheden niet gaat en ik heb me helemaal gegeven, dan heb ik tevreden met. Maar als je het dan ook maar 10% niet gegeven hebt, dan ben ik niet te haaien. En zo kies ik eigenlijk naar mijn eerste optreden. Betaald optreden in Oostrum, dat ik daar boete janken sting. De troon heb ik over de wangen rolde, want ik werd een compleet verjoker gezet hoor. En dat was helemaal niet erg. Het publiek had zelfs gelijk, want het stelde niks voor wat hij deed. Nee, ik probeerde de minderheid van de zang probeerde ik op te lossen door humor. Ja, daar hadden ze me niet voor geboekt. Die hadden me geboekt voor te zingen. Ja, dan moesten dan aan het optreden moesten de café uitlopen. En dat was een heel lang café, daar vergeet ik nooit meer. Dus ik zocht nog het kleinste uitgangsgebied spreken en onderweg kreeg ze nog geen opmerking naar je toe gegooid. Mijn ex-vrouw die sting achter in het café, die dorst niet te zeggen dat ze mijn vrouw waren. Er zoveel opmerkingen, ja. Dat zijn dingen die vergeet ze nooit meer. En het afgelopen jaar, heel toevallig het afgelopen jaar, ben ik weer in Oostrum geweest. En ik denk dat ik met de hele seizoen, vanaf de 11e tot dat moment van het optreden in Oostrum, ben ik toch mee bezig geweest. Want ik had er nog het glad te strieken. En dat is niet het negatieve doel tegenover de mensen van Oostrum, maar voor mijzelf moest dat nog een plaats krijgen. Ja, en dan kreeg ze een Big Benny op het podium, die geeft dan 100.000% energie. Dat spat dan helemaal, ja, dat geeft zich dan weer een voldoening. En toen heb ik gezocht naar de langste weg uit de café. Oké jongens, we gaan door het tweede complexje, let op hè. En in de jodel is het aan. Omdat de pulsjes zo goed zijn. Du hebt niet de stem van Caruso, du hebt niet de looks van Tom Cruise. Waarom loopt Limburg weg met dich? Nogmaals, omdat ik gewoon ben. Ik ben een jong van het volk. En als ik niet kan zingen, dan ga ik gewoon morgen dansen. Ik bedoel, wat Barneykind kan ik al jaren daar. Het heeft me rijkdom gebracht in sociale contacten. Het heeft me ook rijkdom gebracht in financiën. Maar het heeft me ook mijn huwelijk gekost. Ook dat is er een onderdeel van. Het is niet allemaal... de medaille heeft altijd twee kanten. Ik bedoel, mijn ex-vrouw was een topvrouw. Alleen, ja, ik was continu onderweg. Van het begin ging het met, maar dat moest ze wel vol kunnen halen. Ik zeg niet dat het doorgaans opgestrand is, maar het is wel een onderdeel van een huwelijk van 23 jaar wat kapot gaat. En wat jammer is. Maar ja, goed. Als je tegen me gezegd bent, het huwelijk of het optreden, dan was het huwelijk ook gestopt. Dat kan ze me niet aannemen. Als ik een optreden en ik voel dat ik daar als gewaardeerde artiest weer ontvangen, dan krijgen ze ook een beter optreden. Als mensen mij ontvangen, dan ja, ga ik toch maar in de hoog staan en de kump nemen en mijn de titel begint krap te weren, dan krijgen ze ook een ander optreden. Maar die erkenning die vul ik steeds meer. Kom pakken de erwtas en zoekel gaat met. Wat voor rijping, dames en heren, gewoon die handen hoog. Allemaal die handjes. Geef ik weer een whisky. Als je het nog eens in, want van weer en van whisky. Die ik gooien zin. Laat ik het zeggen. Mijn papa is gestorven omdat er COPD had, dat zware astma. En als kind ervan wist ik dat pap ging sterven. Ik bedoel, als ik vriendjes met huis nam en mijn pap kreeg een astma-aanval, dan dachten mijn vriendjes dat mijn pap doodging. Maar dat was niet zo, veel leerden dan met omgaan. Dus dat pap ging sterven, dat was voor ons duidelijk. Alleen op het moment was het niet door. Alleen heel druk, het zijn misschien hele rare dingen wat ik nu zeg. Mijn pap dat was een fanatieke kaarter. En met name kruidsen die heer. En als ze dan een man tekort had, dan vond ik dat verschrikkelijk. En ik kost niet kruidsen. En nu ken ik wel kruidsen. En dan denk ik, god, had ik het nu een paar jaar eerder geleerd, dan had ik nog een paar putjes in de kaarten. Het klinkt misschien al raar, maar dat zijn die dingen, als ze COPD is, kwamen ze s'nachts terug van op stap gewoon en zo op te puzzelen. Want ja, dat was bang om te gaan slopen.
Want hij was altijd bang dat we niet meer wakker werden. Dus hij bleef maar de hele nacht wakker. Toen te veel opstingen en toen voelde hij zich beschermd. Want dan keek immers hem als ze sliep. En dan kostte een paar gastjes slopen. Maar voor ons was het ritme van het leven. En dan langs op rende mijn mam, die trouwens ook afgelopen jaar gestorven is. Die rende er langs op en die stuurde alles met haar impulsief karakter. En als ze dan 10 keer naartoe is, ja, dan was dat een keer ook met een harde hand. Want ja, die kreeg ze niet getemd 10 keer. En dan kreeg ze weer een sloef op de kop. Of ik weet dat mijn mama een keer een mattenklopper gekocht heeft voor de verjaardag. Ja, die had ze de eerste keer gebroken, maar dat was geen mat. Ja. Geweldig, dan gaan we weer startenband. Met klappen, met die goal, met Hey! En dan gaan we op de wegen. Hij kan weer ons, onderschept de groepen. Hij kan weer ons, onderschept de groepen. We rijden in de bommel van de plaats. Hij kan weer ons, onderschept de groepen. Geen onderschept de niet, we horen die naast. Hij kan weer ons, onderschept de groepen. We rijden in de bommel van de plaats. Nu was je met je man wat in en eerste. Dan staat weer niet de los in de lucht. Er zit op die zin, ik leg misschien je kop. En dan gaan we. Danken. Schitteren. Alleen de liedjes om. Je handjes boven de kop en klappen. Hij kan weer ons. Voor de schepte groepen. Yeah, voor schepte niet weer onder die naast. Hij kan weer ons. Door de schepte groepen. We rijden in de bommel van de plaats. Hij kan weer ons, door de schepte groepen. Geen schepte liefde van marina's. Hij kan weer ons, door de schepte groepen. We rijden in de bommel van de plaats. Wie lippen man, die zit nu daar nog eentje de plek. Dat deugt de fietsen, die nou zit die blaas op trek. Hij zit ook alle, ik leg misschien je kroon. Ja, ongelooflijk zeg, 15 jaar geleden. En dan heb ik zelf, maar kijk ook naar het publiek en denk ik, ja. Ik kan me dat herinneren als een van mijn hoogtepunten. Ik bedoel, de Zoepkoel, dat was het podium voor een Limburgstalige carnavalsartiest. Volgens mij waren het toch de tweede keer als het zo goed is. Maar ik zie in een börtje verleden, loogde op het ziekenhuis. Als je dat nu zo analyseert, denk je, nou ja, wat was er nu bijzonder aan? Nou, bij mij ging dat nog steeds bij als het hoogtepunt van de carrière, want door de televisie komt ze in één keer bij heel veel mensen binnen. En ik weet dat mijn agenda er nou helemaal boomvol is gelopen. En nu zul ik zeggen van ja, nee, er moet meer energie, er moet meer, terwijl ik toen idee van nee, ik heb alles gegeven wat ik heb. Toch zul ik toen zeggen, er moet meer gebeuren. Mijn ene kamerad aan de top, de kroeg gesloten nog te rap. 14 door nog steeds niet aangebeeld. We kennen elkaar ons leven lang, samen stoer en soms ook bang. Altijd bij elkaar, het is bekend. En we zo mee. Vriend, best maar even, kameraden gaan leven. Ja, dat zit een beetje een achtergrond. Ik ben in 1990 ben ik prins geweest van de Vijfmuis. En de prins voor mij, Georgie 70, die had deze spreuk als zijn lijfspreuk. En ik zag wie de mensen erop reageerden, want heel veel mensen noemen zich kameraad. Maar dat zijn geen kameraden, want kameraden zijn er maar heel weinig. Vrienden hebben ze heel veel. Ja, vrienden hebben ze echt heel veel. En kameraden hebben ze volgens mij maar één. En misschien één is tegelijk 2. Mijn ene kamerad aan de top, de kroeg moeten nog te rap. 14 door nog steeds niet aangebeeld. Ik heb één kameraad en dan heb ik al 10 jaar niet gezien. Dat is toch mijn kameraad. Als ik het nu nodig heb, nu op dit moment. Ik heb daar wel eens een discussie over gehad in Mallorca op vakantie over de kameraad. Dus ik heb maar één kameraad. Hij zit er op die beoordeeld dat. Ik zeg, ja, Loes, dat kan ik beoordelen. Ik zal het ook nooit meer doen. Als er deze uitzending zit te beloven, ja, niet doen het nooit meer. Ik heb mijn telefoon gepakt. Ik zeg, kameraad, ik zit in Mallorca. En niet vragen waarom, maar dat moest nu komen. En dan zit ik moet een vliegtuig boeken, dus ik heb even tijd nodig. Hij vroeg nergens nog. En dan heb ik hem naar de rang gezien, want dat is een grapje, toen was ik op mij. Die vroeg niet waarom er moest komen. Die vroeg niet wat er moest komen doen. Maar dan zei ik moet een vliegtuig boeken, dus ik heb even tijd nodig.
En dat betekent, dan had je dus al op dat moment, geloof ik, 8 jaar niet gesproken. Hè? Dat zijn, ja, die stonden altijd, daar hebben ze met beleefd in die leven. Ja, de hoeft ook niet iedere dag met elkaar als kameraad over de vloer te komen. Echt niet, dat is nooit van nodig. Want Benny, dan mogen ze het vertellen. Het hebben ze een grote verrassing voor de mensen hier en de mensen thuis. En de verrassing is... Moet ik het zeggen dan? Ja, zeg toe. Dames en heren, op 14 september. 13 september. Ik werd helemaal zenuwachtig. Van dit jaar gaat Big Benny doen wat Erwin ooit gedaan heeft, wat Beppie ooit gedaan heeft. En het wordt nog veel gekker en veel groter. Want Big Benny gaat nou. Ahoy. En wij gaat er met. En wij gaat er met. Ja, ik heb even heel eerlijk te grond van hart, ik heb ooit gehoord dat Erwin in Ahoy is geweest. Erwin heeft me toen gevraagd om mee te gaan. Ik kost niet, want ik had een optreden voor een hele goede bekende. En dat heb ik toen niet gecanceld. Dus ik ben niet met Erwin naar Ahoy geweest. Toen kwam 3 jaar daarna kwam Beppie naar Ahoy. Daar ben ik voor benaderd. Toen heb ik gezegd, ja, ik wil dat heel graag doen. Ik wil er heel graag metwerken. Maar ik had gezegd, ja, waarom Ahoy? Heel eerlijk, ik bedoel, met een bus, 2 uur in de bus en toen ben je naar Ahoy geweest. En toen liep ik het kippenvel over de rug. Ja, dat is waanzinnig, in zo'n muziektempel te mogen staan. Maar goed, nu is gegaan en een paar maanden dan kreeg ik een telefoontje van Rob Knippen. Of ik met hem een gesprek aan wil gaan. Dus natuurlijk. Dus ik ging met de heren gangen. Ik was toen werkeloos, dus ik denk dat ze wel over een of ander nieuwe bedrijf gaan, hoe ik misschien in kan springen. En toen zei hij, ik ga weer naar Ahoy. Zo, oké, ik zit met wem? Ja, zit er met Tig. En toen heb ik hem aangekeken en die van Dick en hij was. En toen heb ik ook letterlijk tegen gezegd, Rob, ik doe dat niet. Ik kan het commercieel niet hebben. Dat komt wel hoe het commercieel, dat lost er wel op zitten. Mijn gevoel wil natuurlijk heel graag naar Ahoy toe. Maar de zakelijke kant zei van, ja, god, moet ik dat wel doen? Ik bedoel, en toen heb ik dat een beetje aan de omstanders gevraagd. Ja, en nu ben ik met erop verheugd. Luppen voor de organisatie, de kaartverkoop is begonnen. En ja, het geet. En we zien het wel. Ja. Over bijna een jaar. Meer, ik heb met als een jaar. Ja. Ik noem hem altijd binnen, groeten, leven, knuffel weer. Oeteremun. Dames en heren, Big Benny! Ik stond rechts op de bank en zag tegen die haai de witserk van de haai. Maar chance die begint, ik weet niet waar het is, dus net of ik het mis. Du weet wat ik bedoel, gaat kijken naar de kans, dan geeft dat in jas. Ik bedoel, ik denk dat het moment dat ze nu succes hebben in die bedrijf, of succes met optredens, of ja, overal, als er een einde aan komt, dan is het maar gewoon hetzelfde als ze onder de optredens ook is. Maar heel veel collega's in de werksfeer, maar ook artiestencollega's, denken dat ze de man zijn als ze op het podium staan. Dus steeds de ongratie van de kastelein en het publiek, en dat vergeet al heel veel.